Sit down. Kan je alsjeblieft gaan zitten? Sorry, I apologize. Okay. Yes, but I'm going to mention it later. I wanted to study with you this morning something that we must be addressed. Ik wil vanochtend met u beginnen door iets te bespreken dat we moeten bespreken. Because there is time for us to understand that we are living in the most critical time of history. Het is tijd voor ons om te begrijpen dat wij in de meest kritieke tijd zijn aan het leven van het geschiedenis. So therefore, we must come ourselves in the level that we need to be to understand what and what to do and how to do it to be ready and prepared. En daarom moeten wij tot de hoogte komen van hoe we klaargestoomd moeten zijn om klaar te zijn en hoe de dingen te doen tegen die tijd. So it's no time for us to neglect. Dus er is geen tijd voor ons om nagelaten te leven. It's no time for us to waste. Er is geen tijd om te verkwisten. But it's time for us meditation, fasting and praying. Het is tijd voor ons om te mediteren, vasten en bidden. So before we begin the topic of this hour, dus voordat we met het thema beginnen van dit uur, we'd like to invite each one of you to we can kneel down, have a word of prayer together. En dan wil ik elk een van jullie uitnodigen die kan knielen, om neer te knielen, zodat we kunnen bidden. Most precious, lovely Heavenly Father, meest geliefde Hemelse Vader, we come to you boldly and respectfully at this hour this morning. We komen bij u in respect op dit uur van deze ochtend. For you to open our hearts and minds. Voor u om onze harten en onze gedachten te openen. By that way we allow you to come in. Op die manier kunnen we u toestaan om naar binnen te komen. And take over our faculties, our bodies. En om onze hele lichaam op te nemen. And that way we can learn and understand more about your word. En dan kunnen we ook dan meer leren en meer begrip krijgen van uw woord. So this morning at the service we ask you to please be with us. En daarom vragen wij u om bij ons te zijn alsjeblieft. Open up our understanding. Laat ons begrijpen wat aan ons verteld wordt. And that way we can hear it clearly and we can retain the message. En zo kunnen we het goed horen en het ook goed opnemen. We pray this, we ask this. We bidden dit en vragen dit. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. During the time of Jesus, when he came, gedurende de tijd van Jezus toen hij kwam, Jesus encountered many difficulties. Heeft Jezus vele problemen tegen moeten komen. Because the church of that time, vanwege de kerk van die tijd, disconnect themselves from the purity and the holiness of the gospel. Hadden zichzelf helemaal afgelaten van de schoonheid van de evangelie. And so Jesus came to bring the principles of the gospel and to tell the people repent from the way they are going. Dus Jezus kwam om de mensen te zeggen dat ze zich moesten bekeren van de weg dat zij in hadden geslagen. And that was the message of John the Baptist. En dat was ook de boodschap van Johannes de Doper. And now is the message that Jesus is coming to tell Jerusalem and Judea. En nu is het dat Jezus komt om dezelfde boodschap aan Jeruzalem en Judea te brengen, en Juda te brengen. And the question is this, though. En de vraag is dit. What caused the Pharisees and Sadducees, the church leaders, to diverge from the principles of the gospel? Wat heeft de Sadduceeën en de Farizeeën, de leiders van de kerk, het gegeven om weg te gaan van de principes van de evangelie? Why was it that themselves no longer walking in the narrow path, but walking now in the wide road? Waarom lopen ze niet meer op de smalle pad, maar zijn ze gaan lopen in de brede weg? When we ourselves, we are no longer walking in the light. Als wij ook zelf niet aan het lopen zijn in het licht, we're not going to be able to see clearly what is in front of us. Dan kunnen wij ook niet duidelijk zien wat voor ons ligt.
like at nighttime, Zoals gedurende de avond. and you're driving, En je bent aan het rijden. and you don't have headlights. En je hebt geen koplampen aan staan. Can you drive safely? Kan je veilig rijden? You need a light Je hebt de licht nodig. to see where you are going. Om te zien waar je naartoe gaat. And a Christian walk, In een christelijke loop the same principle. is hetzelfde principe. Jesus is the light of the world. Jezus is het licht van de wereld. And for us to walk in this world En voor ons om in dit wereld ook te lopen, safely, op een veilige manier, we must have the light. moeten wij het licht hebben. Whether we don't have the light, Maar we hebben de licht niet. then we are going to be using something else that's not the light that we're supposed to be holding on to go forward. Als we de licht niet hebben, dan gaan we iets anders gebruiken om voorwaarts te gaan, wat niet het juiste is. So it's exactly what happened in the time of Jesus' time. En dat is precies wat er is gebeurd in de tijd van Jezus. It's a quotation coming from the Desire of Ages Er is een citaat dat uit de Wens der Eeuwen komt. and begins in a page 231. Het begint en het staat op pagina 231. And I want to emphasize in these particular passages of this quotation. En ik wil emphasis leggen op deze aparte deel van de citaat. Maybe for some of you never stop to meditate and to read very carefully these passages. Misschien voor sommigen van jullie, jullie hebben niet stilgestaan om te mediteren en deze passage goed te doorlezen. So to begin that, Om daarmee te beginnen, I would like to invite each one of you to turn the Bibles with me. And let's go read in the book of Mark. zou ik elk een van jullie willen uitnodigen om samen met mij te lezen in het boek van Marcus. And then we're going to be reading En we zullen lezen chapter 1 vanuit hoofdstuk 1. to have the foundation and the ground of the topic of this hour. Om de fundering en de basis te leggen van het thema van dit uur. It begins by saying as follows in chapter 1 of the book of Mark. Het begint dan om zo te zeggen in hoofdstuk 1 van het boek van Marcus. Beginning on verse 14. We beginnen dan op vers 14. It says here, now after John was put in prison, Jesus came into Galilee preaching the gospel of the kingdom of God. Oké. En het zegt, nadat Johannes overgeleverd was, ging Jezus naar de Galilea en predikte het evangelie van het koninkrijk van God. Verse 15. En vers 15. And saying, the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. En hij zei, de tijd is vervuld en het koninkrijk van God is nabijgekomen. Bekeer u en geloof het evangelie. You notice what it says? Heeft u opgemerkt wat het zegt? Repent Bekeer u and believe in the gospel. en geloof in de evangelie. Meaning, repent Betekent the way you are bekeren. living, Bekeert u van de manier hoe u bent aan het leven. the way you are trying to imitate the gospel. Op de manier hoe u probeert de evangelie te imiteren. Repent from that U moet daarvan bekeren. and believe in the gospel. En geloven in het evangelie. Meaning, Wat betekent, don't question the gospel. bevraag de evangelie niet. No doubts in the gospel. Geen twijfel hebben in de evangelie. Take it Neem het as it is. zoals het is. Respect it En respecteert het. and obey. En gehoorzaam het. Because that is from the kingdom of heaven. Omdat dat van de koninkrijk van de hemelen is. So, Jesus begins saying these things. Dus Jezus begint deze dingen te zeggen. And the Desire of Ages, En in de wens der eeuwen. Jesus came into Galilee preaching Jezus kwam in Galilea aan het prediken. the gospel of the kingdom of God. Het evangelie van de koninkrijk van God. Saying very loud and very straightforward, En zeggende heel duidelijk en recht door zee. the time is fulfilled.
De tijd is vervuld. And the kingdom of God is at hand. En de koninkrijk van God is nabijgekomen. Repent ye Bekeer u and believe en geloof in the gospel. in het evangelie. The Messiah came has been first announced in Judea. En de Messias die kwam en werd als eerste in Judea aangekondigd. It was announced in the temple Hij was de tempel aan het bespreken of Jerusalem van Jeruzalem. and this birth En zijn geboorte. and the way he is going to be coming. En hoe hij zal komen. It was foretold by Zechariah, Het werd aangekondigd door Zacharias. who ministered before all this has taken place. Die de bediening had en alles deed die plaatsvond op dat moment. Preaching in the hills of Bethlehem. Die was aan het prediken in de bergen van Bethlehem. And as well, the angels announced the coming of the Messiah, the birth and the Jesus Christ. En zoals hij wilde, hebben de engelen aangekondigd dat de geboorte van de Messias, van Jezus Christus, aangaande was. So to Jerusalem, Dus van Jeruzalem, the three wise men came looking for the birth of dus Jesus. in Jeruzalem kwamen de 3 wijze mannen zoekend naar de geboorte van Jezus. And they all came and to search for him. En ze kwamen allemaal op zoek naar hem. And so all those things happening because they will follow faithfully the signs to come and to meet the Messiah. En al die dingen gebeuren omdat zij trouw de lichtgegeven volgden om de Messias zijn komst te zien. The result of that, Het resultaat daarvan, all around the area, Jerusalem, Judea, and all that, heard over and over the message of John the Baptist. dus het resultaat daarvan was dat overal om Judea men de boodschap van Johannes de Doper te horen kreeg. So the Sanhedrin and all the Pharisees were very aware about the preaching of John the Baptist. Dus de hele Sanhedrin was duidelijk op de hoogte van wat Johannes de Doper was aan het prediken. And many of the multitudes hear the testimonies of John the Baptist announcing the coming of the Messiah. En velen hebben de getuigenis van Johannes de Doper gehoord, die was aan het verkondigen dat de Messias aanstaande is. So many of them did acknowledge that and many of them rejected. En velen van hen hebben dat bekend, maar velen hebben dat ook afgewezen. And so in Judea, Christ has received his first disciples. En zo ontving de Messias zijn eerste discipelen in Judea. Here in this territory is much of his early ministry has been spoken to the area. En hier in dit gebied was het eerste deel van zijn evangelieverkondiging gebeurd. So the flashing forth of his divinity and the cleansing of the temple En dus het naar voren schijnen van zijn heiligheid en het reinigen van de tempel. his miracles of healing many sick people, En ook door zijn ministerie velen te genezen die ziek waren. and the lessons of divine truth has fell from here, from one way or another, from his lips. En vele boodschappen werden dan gekondigd van zijn heiligheid die van zijn lippen afkwamen. And all this preaching proclaimed his authority and who he was there at that time in Bethlehem, Jerusalem, and all Judea. En in Bethlehem en Jeruzalem en aan geheel Judea werd dan aangekondigd wie hij was. So he declared for his own lips the message that he was the Messiah, he was the Son of God, to the Sanhedrin, to all the rulers of the church. Dus door zijn boodschap verkondigde hij dat hij de Messias was en dat aan de gehele kerk en de gehele Sanhedrin. And why? En waarom? Why did they not listen to the message? Waarom hebben ze niet willen luisteren naar de boodschap?
They all been told in the prophecy how the Messiah is going to come. Ze hebben allemaal gehoord van de profetieën van hoe de Messias zou komen. And why is it that they themselves rejected the Son of God? En waarom hebben zij toch de Zoon van God afgewezen? How they themselves refuse to open up themselves to able to let the word of God penetrate in the hearts and the mind. En hoe komt het dat ze het niet toestaan dat de boodschap van de Zoon van God hun harten zou bereiken? And so, En zo, here in this passage, hier in deze passage, Desire of Ages, page 231, de Wens der Eeuwen, pagina 231. says, if the leaders in Israel has received Christ, Als de leiders in Israël Christus hadden ontvangen, he will have honored them as his ambassadors and messengers to carry the gospel to the world. en dan had hij hun geëerd door hun ambassadeurs te maken om de boodschap naar de wereld te brengen van hem. Because to them first was given the opportunity to become the messengers and the ambassadors of the message of the kingdom of heaven is at hand. Want aan hun werd eerst de kans gegeven om de boodschap te brengen van, als aankondiger te zijn van de boodschap dat de koninkrijk van God nabij gekomen is. But Israel know not the time of their visitation. Maar Israël wist niet dat het de tijd was dat zij bezocht werden. Why? Waarom? The jealousy, De jaloersheid, the lack of spirituality, de tekort aan geestelijkheid. it is no longer themselves allow them to be in the level spiritually they can hear and understand the message. Ze stonden zichzelf niet toe om op de niveau te komen waar ze de geestelijkheid zouden bereiken om de boodschap te kunnen begrijpen. And so En zo they develop hatred. hebben ze haat ontwikkeld, Jealousy, jaloersheid angriness, en boosheid. and lack of willing to open up themselves to let Jesus come in. En ze lieten het niet toe dat Jezus binnen kon komen. And so En zo they allow themselves that the enemy of souls put a veil over the eyes and they're not able to see the true picture. En zo hebben ze toegestaan dat de vijand een sleur boven hun ogen deed, zodat zij het beeld niet konden zien. Jesus came to deliver a message to them. Jezus kwam om de boodschap aan hen te verkondigen. From the slavery of the way they are living in sin and the wrong way they are pretending, all the way showing the gospel to the world. Van de manier hoe zij op hun manier proberen de boodschap naar de wereld te brengen. So that's why Israel will not even know the time of this visitation. En daarom wist Israël helemaal niet dat het de tijd was dat zij bezocht werden. The jealousy De jaloersheid and distrust en de wantrouwen of the Jewish leaders van de Joodse leiders has been a negative influence affect to the rest of the people near and far the area. Ze hadden een negatief effect daarom op de mensen dichtbij en ver zelfs in het gebied. And because of that, hatred was developed in the people's heart and the leaders. En daarom ontwikkelde zich ook haat in de mensen hun harten en ook in de leiders. And the leaders and the people En de leiders en de turned mensen away from Jesus. die keerden zich af van Jezus. Do you see the danger? Ziet u nu wat het gevaar is? He came. Hij kwam. He showed himself who he is. Hij heeft hun laten zien wie hij is. Because envy, ego, hate, and all that did not willing to open the door for Jesus to come in. En al die haat en al die dingen stonden niet toe dat ze hun harten openden zodat Jezus naar binnen kon dringen. Because of that level of rejection,
Vanwege die niveau van afwijzing the Sanhedrin has rejected Christ's message. heeft de Sanhedrin de boodschap van Jezus afgewezen. And was been upon his death that Jesus depart from them. Was Jesus is because upon his death Jesus departed from them. Het was daarom dat toen Jezus stierf, dat Jezus dus helemaal van hen terugtrok. When Jesus made those words to say, Father, forgive them, they know what they are doing. En toen Jezus zei, Vader, vergeef hen omdat ze niet weten wat ze zijn aan het doen. And he's dead, therefore Jesus depart from Jerusalem, from the priest, and from the temple, and from the religious leaders, and the people who has been instructed to accept it. En daarom ging Jezus weg van de leiders, van de priesters, van al die leiders die de boodschap moesten aannemen en hem afwezen, ging hij weg van hun. And because of the negative influence of the leaders, the people turned their way from God as well. Het is vanwege de negatieve invloed van de leiders hebben de mensen zich afgekeerd van God. In leven. You and I can become a positive influence into others or a negative influence into others. In dit leven kunnen u en ik een positieve invloed hebben op de mensen of een negatieve invloed hebben op de mensen. We can encourage others to become Christians, or we encourage others to not to become Christians. We kunnen anderen aanmoedigen om christenen te worden, of we kunnen ze juist ontmoedigen om geen christenen te worden. Let me say this. Laat me dit zeggen. The world is watching. De wereld kijkt toe. But you see, Satan has been, for the most part, influence to the world. Maar zoals u ziet, heeft Satan voor het grotendeels is de wereld aan het beïnvloeden. For the world to turn their eyes at those that call themselves Christians. Om hun zich af te keren van hen die zichzelf christenen noemen. But Maar not for Christian, not what the Christians what they're doing right, what they're doing wrong. maar nu, de christenen zijn niet het rechte aan het doen, maar ze zijn juist het verkeerde aan het doen. When Christians do good deeds, Wanneer christenen goede daden doen, you barely hear those things. dan ga je die dingen horen. When Christians misbehave, Wanneer christenen zich misdragen, the world make a loud noise to it. dan maakt de wereld een hard geluid daarover. Isn't that true? Is het niet waar? So that's why we have a tremendous responsibility in this matter. En daarom hebben wij een grote verantwoordelijkheid in dit deel van ons. And we need to work in the way that, in every possible way, to avoid the appearance of evil. En daarom moeten we alles doen om te voorkomen dat wij een blijk geven van slechtheid. I've been in many places, in public places, Ik ben op vele plaatsen geweest, in publieke plaatsen. and many other people who are ordered food to eat, such as restaurants or airports or any public place. En velen zijn het die dan hun bestelling maken van voedsel om te eten in publieke plaatsen, op vliegvelden, restauranten. I watch and I look around. Ik kijk om me heen. They get the food, Ze krijgen de voedsel, look around, ze kijken om and then they start eating. en dan beginnen ze te eten. For some reason, they are embarrassed to pray over the food. En voor de een of andere reden schamen ze zich om te bidden voor het eten. They don't want to show people one way or another that are acknowledge the creator of the world. En dat ze de schepper van de wereld op de een of andere manier niet willen laten bekennen dat hij de schepper is van de wereld. So when I receive my food and pray, I bow my head and pray. En daarom wanneer ik mijn voedsel ontvang, dan buig ik mijn hoofd en dan bid ik. Never fail. Ik faal nooit daarin, ik doe het altijd. The person next to me De persoon die naast mij zit, said to me, zei tegen mij, "Are you a Christian?" bent u een christen? Yes, I am. Ja, ik ben het.
what denomination are you? Van welke denominatie bent u? I said, I'm a Seventh-day Adventist. Ik zei, ik ben een zevendedagsadventist. And they look at me and says, I'm from so-and-so church. En dan kijken ze naar mij en dan zeggen ze, ik ben van die en die kerk. Now is not ashamed to say what church he is. En nu is hij dan niet beschaamd om te zeggen van welke kerk hij is. You see, we can be a positive influence in public or a negative influence in public. Ziet u, we kunnen een positieve invloed hebben in het publiek of een negatieve invloed hebben in het publiek. The people's watching. De mensen kijken naar u. Believe me, they're watching. Geloof me, ze kijken. You never know when the Lord is going to open the door for an opportunity for you to witness Je weet nooit wanneer de Heer for Him. de deur open zal zetten om voor hem te getuigen. So we need to be ready and prepared Dus daarom moeten we klaar zijn en voorbereid om dat te doen. to be able to witness for our Lord and Savior Om Jesus te kunnen Christ. getuigen voor de Heer en onze redder Jezus Christus. Amen. As we continue this, Als wij dit nog volgen. so the Sanhedrin reject the message. Dus de Sanhedrin die wees de boodschap af. So there was upon his death of Jesus that when Jesus said, Lord, Father, forgive them, but they know what they are doing. Dus het was dan op zijn dood dat Jezus zei van Vader vergeef ze, omdat ze niet weten wat ze aan het doen zijn. And so in that point in Jerusalem, Jesus departed from the temple. En daarom op dat punt ging Jezus weg van de tempel, The religious leaders, van de religieuze leiders, the people who has been instructed in the law, de mensen die geïnstrueerd waren in de wetten, and turned to another class of proclaiming his message. en keerden zich om naar een andere klas om zijn boodschap aan hen te verkondigen. And to gather out those who shall carry the gospel to the nations. En om zij eigenlijk aan te roepen die de boodschap zouden brengen aan de mensen. As the light alive from man was rejected, Het is een light. as the light and alive for man rejected, Het is een licht en leven voor de mensen die de boodschap hebben afgewezen. by the authority of that time of the churches, Door de autoriteiten die zij hadden van de kerk in die tijd. and that time of Jesus' day, In die tijd van Jezus. that was rejected. Die dus werd afgewezen. And the succeeded generation was rejected, the light. En ook de daaropvolgende generatie was de licht ook aan het afwijzen. And again in history, En keer op keer in de geschiedenis Christ's withdrawal from Judea has been repeated when the reformers, preachers in the world, they themselves stood up to preach the three angels' message. En daarom stonden, nadat Jezus daar weg was gegaan, stonden de gereformeerden op om de drie engelen boodschap te prediken. And then when they begin to preach, their repentance is necessary for them to acknowledge that they are being drifting from the light. En toen hun werd aangekondigd dat zij weg waren gegaan van de licht. The spirit of hate and the spirit of disobedience again and again demonstrate to that generation. En keer op keer weer ging de geest van slechtheid en de geest van afwijzing ook om in die generatie. So the result of that, many of them separating themselves from the congregations. En dat resulteerde dat vele van hen zich gingen afscheiden van de congregatie van dat moment. From the churches that they themselves, they are part of it. En ook van de kerken waarvan zij deel vormden. And determined not to follow this message of reformation and repentance. En ze hadden dus zich aangenomen om niet de boodschap te volgen van bekering die aangekondigd werd.
They were not willing to tolerate the straight message and the purity and the holiness of the light of the gospel. Zij waren niet bereid om die boodschap te ontvangen die het licht gaf aan hen. And those who are holding faithfully the light in the hand, they were forced to move out of those churches. En zij die trouw de licht en de boodschap hadden, werden geforceerd om weg te gaan uit die kerken. And then forced to seek another class who were listen and willing to obey the present true message. En waren gedwongen om naar een andere groep of klas te zoeken die de boodschap van de tegenwoordige waarheid wel wouden aanvaarden. So in our days, a few of those professed followers Dus nu in onze dagen is het weinig van zij die zeggen de boodschap te willen volgen. those reformers are actually a very few alive with the right spirit. Van hen zijn er weinig van die gereformeerden die in leven zijn met de juiste geest. This is a result of that few are listening to the voice of God. Met het resultaat dat weinigen van hen luisteren naar de stem van God. And a few of them willing to be ready and to accept the truth as was given by Jesus at the time of his time. En weinigen van hen zijn bereid om de boodschap te ontvangen die Jezus gaf toen der tijd. So those who follow the steps of the reformers, En zij die dus de stappen van de gereformeerden volgen, forced to turn away from the churches. werden dus op die manier gedwongen om zich van die kerken af te wenden. Those churches that they love. Diezelfde kerken waarvan zij hielden. In order to declare the plan of salvation. Om zo de plan van redding te kunnen verkondigen. And able to present the plain teachings of the Word of God. En om zo de ware boodschap van de leer van God te kunnen verkondigen. And many times are those who are seeking for light. En vaak is het zo dat zij die op zoek zijn naar het licht. And by the same teaching was forced them to leave those churches. Werden zij door het geven van diezelfde leren voelden ze zich geforceerd om weg te gaan uit die kerken. Churches where they grew up with their fathers. Kerken waar ze opgegroeid zijn met hun ouders. So they leave those churches because they are determined to render all to Jesus. Want zij verlaten die kerken omdat ze zich hebben aangenomen om de liefde van Jezus te verkondigen. So what really happened then? Waarom gebeurde het toen ook? Why Jesus depart from his people? Waarom is Jezus weggegaan van zijn eigen mensen? Why Jesus then went to another class of people? Waarom ging Jezus naar een andere groep mensen? When we ourselves not willing to be reformed, Wanneer wij zelf niet ons willen reformeren, where we are not willing to surrender all to Him, wanneer wij niet alles aan Hem willen overgeven, we are going to retaliate, we are going to be stubborn, we are going to be fight. Instead of be fighting for the transformation, we are fighting to defend our egos. dan hebben we ons besloten om in plaats van zijn boodschap aan te nemen, willen we ons tegen Hem keren en vechten tegen onszelf. Instead of be fighting this good fight for reform and transformation, we are fighting to defend our defects. Wanneer wij zouden moeten vechten om die boodschap aan te nemen, zijn we aan het vechten om onze verschillen te verkondigen. And let me tell you the dangers is this. En laat me iets zeggen. Dus The only way can you and I be changed and be reformed de enige manier dat u en ik ons kunnen laten veranderen en gereformeerd te worden, and we're not humble ourselves and willing to surrender, is no hope for any one of us. als wij ons niet willen vernederen en de boodschap aan te nemen, dan is er geen hoop voor ons. See, the Lord give to each one of us gifts and talents. Zie, de Heer heeft aan elk een van ons gaven gegeven en talenten.
He blessed us, to many of us, with many different talents. Hij heeft ons gezegend en velen van ons met verschillende talenten. Because sometimes the ego and the stubbornness and not willing to be surrendered, we ourselves destroy and polluted and contaminate those talents that the Lord give us with. En omdat wij ons niet willen bekeren, dan zijn wij zelf degene die alles verstoren en vervuilen van die talenten die wij hebben ontvangen. What we should have been doing now, in the time of the end, is about combine those talents, unite those talents. Wat we zouden moeten doen en nu in deze eindtijd is het combineren van die talenten samenbrengen. To be in a strong team together with the Spirit of Christ, that we can all move forward and evangelize the world. En dan zouden we samen kunnen zijn onder een sterke team in de geest en voorwaarts te bewegen om de boodschap te verkondigen. But instead of focus on that, Maar in plaats van dat we daarop focussen, we are defending our egos and ourselves. zijn we onze ego's die in onszelf zijn aan het verdedigen. And we all claim to say we are doing the gospel work. En dan komen wij en zeggen wij, we zijn de evangelie aan het verkondigen, evangeliewerk aan het doen. Are you really? Geloof je dat echt? What happened to the Pharisees Wat is er met de and the Farizeeën Sadducees? gebeurd? En de Sadduceeën gebeurd? Why Jesus apart from them? Waarom ging Jezus weg van hun? What happened in the time of the reformers? Wat gebeurde in de tijd van de gereformeerden? What's happening in our time right now? Is ook nu in onze tijd aan het gebeuren. The same spirit. Het is dezelfde geest. We claim to be gospel workers. We claimen evangeliewerkers te zijn. We claim to be God's people. We claimen te zijn Gods volk. We claim to be ourselves instruments of God. Wij claimen te zeggen dat wij instrumenten van God zijn. We claim to be a witnessing Wij of claimen God. te zijn getuigen van God. And look at yourself. En kijk naar uzelf. Don't look about them. Kijk niet naar hun. Because we have the tendency that we very, very good detect the defects on others. Want wij hebben de tendentie om echt goed te kijken naar de defecten van anderen. But not in self. Maar niet naar onszelf. We right away we can identify, we can detect the errors and the mistakes of others, but not self. We kunnen de fouten, de verschillen van mensen en de defecten van anderen zien, maar niet die van onszelf. When the Lord gave the command to his disciples, Toen de Heer de opdracht had gegeven aan zijn discipelen, the Bible tells us very clear zegt de Bijbel ons heel duidelijk that Jesus said the gospel begin where? In Jerusalem, in home. dat de evangelie begon in Jeruzalem, dus thuis. Let me say this, with all the respect. Met alle respect. Many of us, Velen van ons we engage mission trips. gaan we ons bezighouden met missiereizen. Go and to take the message to the world. We gaan om de boodschap te brengen naar de wereld. I'm going to say this with all the respect. Ik ga dit met alle respect zeggen. And the message you claim to take it to the world En de boodschap die je claimt te brengen naar de wereld is not rooted. Rooted, yeah. is niet gegrond, Is not grounded. is niet gegrondvest. Is not being respected Het wordt niet gerespecteerd in our own lives. in onze leven. But yet we going in to give the message to the world. Maar ja, toch gaan wij de boodschap brengen naar de wereld. You're going to go teach individuals and people things that you not overcome. En dan ga je dingen leren aan mensen die jij zelf niet hebt overwonnen. Sister White is very clearly. Zuster White is heel When duidelijk. she said, Toen zij the zei, only way to make the Holy Spirit to give power is you must leave a living testimony into your life of the three angels' message. de enige manier dat je de boodschap kan brengen aan de wereld door de Heilige Geest, om de drie engelen boodschap te verkondigen, dan moet je het ook zelf leven. And you are not overcome that yet. En je moet dat nog overwinnen. Don't go out. Als je dat nog niet hebt gedaan, ga je dan And niet to naar the buiten. light first is settled strong
totally in control of your life. Then you can go and give that good message. Wanneer de licht helemaal gevestigd is in jezelf, dan kan je gaan om de boodschap te brengen. But what happened? Many people, all they do is going to find and search for sympathizers. Maar wat men doet is vaak dat men gaat om sympathisanten te vinden. What Satan did in heaven, he rebelled against the authority of heaven, and he went around to seduce the angels, getting sympathizers. Wat deed Satan in de hemel? Hij rebelleerde zich tegen de autoriteiten in de hemel en hij ging om sympathisanten te zoeken. So Jesus, Dus Jezus, his angels, zijn engelen, fight the war in heaven. die vochten daar in de hemel. Satan Satan tegen and Satan. the angels, Satan en they zijn engelen. sympathize with Satan. Zij die sympathiseren. What happened to them? Wat is er met hen gebeurd? Cast down into this earth. Ze waren naar de wereld afgewezen. See, it's time for us to acknowledge that if we don't have an understanding of a revival, reformation into our life, we are going to lose the privilege to be citizens of the kingdom of heaven. Als wij het niet begrijpen dat het tijd is dat wij de boodschappen ook in ons eigen leven toepassen, dan kunnen wij de kans verliezen om bewoners te zijn van de Koninkrijk der Hemelen. And the Desire of Ages, I read it to you, and this, and pages that I was reading it to you, and pages 231, 232, and 233. In de Wens der Eeuwen ben ik pagina's aan het lezen voor u, 231, 232, 233. Repeats over and over and over. En keer op keer zijn ze dezelfde boodschap aan het herhalen. The spirit of disobedience. De geest van ongehoorzaamheid. The spirit of humbleness. De geest van nederigheid. And the spirit of loyalty. En de geest van loyaliteit. If it's not there, Als het daar niet is, the devil is going to take over. dan zal de duivel het overnemen van u. And you don't even know what you are doing. En dan weet je niet eens wat je aan het doen bent. What manifested in the time of Jesus and the Sanhedrin and all the Pharisees, Wat zich manifesteerde in de tijd van Jezus met de Sanhedrin en al die fariseeën en de Sadduceeën. and all the things that the authority of the church reject, En alles wat de kerk op dat moment afwees. when your mind is no longer in the gospel, Wanneer uw gedachten, uw hersenen niet meer in de evangelie zich bevindt. and your mind is only focused about steal, En je gedachten alleen maar gefocust zijn aan haar stelen. demanding En eisend respect of your authority, van uw autoriteit. and you demanding of people to acknowledge that you are a leader, En je eist van de mensen dat zij erkennen dat jij een leider bent. when on the other hand, to be a leader, you must give the leadership coming from the Lord. En wanneer jij als leider eigenlijk de leiderschap moet geven dat afkomt van de Heer. When you are determined to do that, Wanneer je je hebt voorgenomen om dat te doen, you will develop the spirit of rebellion individual. dan ga je de geest ontwikkelen van iemand die zich rebelleert. You're no longer defending the principles of the gospel, Dan ben je niet langer de principes van de evangelie aan het verdedigen. and you allow yourself to be in that type of behavior. Dan sta je toe dat je die gedrag gaat aannemen. You will fight and defend your personal interests. Je gaat dan vechten en verdedigen alleen de persoon die van interesse voor u. Your social status, Je sociale status ga je dan verdedigen. and you will defend your empire. En dan ga je dan jouw koninkrijk Meaning? Verdedigen. Your finances and your economic status. En dan ga je dus alleen maar jouw financiën en dus jouw status And verdedigen. you are no longer defending the gospel. En dan verdedig je niet langer de evangelie. Do you use the name of God for selfish interest motives? Gebruik je de naam van God alleen maar voor je zelfzuchtigheid en je eigen wil?
Now let me say eigenlijk this. gewend, sorry. Do we see this manifested in the world today? Zien we dat vandaag de dag zich manifesteren in de wereld? Every denomination, In churches in the elke world, denominatie, in elke kerk in de wereld. the main focus is defending the institutions. Hun belangrijkste focus is het verdedigen van de instituut. The name De naam and their positions. en hun posities. In many cases, En in vele gevallen they defend the employment and the salaries. en dan zijn ze hun werk aan het, en hun salaris aan het verdedigen. But the Bible says, Maar de Bijbel zegt, seek ye first the kingdom of heaven, and everything will be added unto you. zoek eerst het koninkrijk van God en dan zal alles aan u toegevoegd worden. I believe that the Lord has talents every place in the world. Ik geloof dat de Heer talenten heeft overal in de wereld. And I believe that God have individuals, they are being given and being blessed by the different abilities and talents in the world. En ik geloof dat God mensen heeft die gezegend zijn met verschillende talenten in de wereld. En mogelijkheden. But we all will need to become humble Maar wij alle moeten nederig worden. and willing En gewillig to hear the advice om advies te krijgen. and the words of those that the Lord bless him with, that we can combine the talents, combine the ideas and the way that we can be a strong team for the honor and glory En of dan God. kunnen wij de talenten combineren om een sterke team te zijn en zo de boodschap te voorkomen aan de wereld. And I want to close En ik wil with this sluiten passage met deze passage in 1 Corinthians in de eerste boek van Korinthe, chapter 1. hoofdstuk 1. And we're going to be reading on verse 10. En we gaan lezen vers 10. 1 Korintiërs, hoofdstuk 1, vers 10. It says here, the Dan zegt scripture het hier. says, now I plead with you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly united or joined together in the same mind and in the same judgment. Maar ik roep u ertoe, broeders, door de naam van onze Heer Jezus Christus, dat u allen eensgezind bent in uw spreken. En dat er onder u geen scheuringen zijn, maar dat u hecht aaneengesmeed bent, één van denken en één van gevoelens. If we are interested to do this, Zijn we geïnteresseerd om dit te doen? willing to acknowledge this passage, Gewillig om deze passage te herkennen. so let the Lord Almighty and the Holy Spirit Laat de Almachtige Heer en de Heilige Geest reveal to you aan and to me u openbaar maken en aan mij what part in the gospel that I'm going to be doing, that I can be faithful, willing in my own free will. The Lord says, deny themselves, get a hold of your cross and follow me. welke deel ik wil spelen in het verkondigen van de evangelie. De Heer zegt, deny, ontken jezelf en neem je kruis op en volg mij. If we're willing to do that, Dankjewel. En zijn we gewillig om dat te doen? we are going to be able to hear the small voice. Als wij gewillig zijn om dat te doen, dan zullen wij die langzame zachte stem And the horen. Lord is going to direct each one of us En dan zal de Heer elk een van ons leiden to that direction, in die richting, that we were able to see dat wij kunnen zien what the Lord wants me to be and been doing in the gospel. waar de Heer wil dat ik moet zijn en wat ik moet doen in de evangelie. By doing that, Door dat te doen, we'll be a team for God, not for self. dan zijn we een team van God, maar niet voor zelf. I think it's time to ourselves to start thinking about the importance that we are living in the end times. Ik denk dat het belangrijk is voor ons om te erkennen dat wij leven in de eindtijd. It's no more time to play divisions, but to be united in Er is Christ. geen tijd meer om scheidingen te spelen.
maar juist samen te zijn in de Heer. Are you willing to work together? Bent u gewillig om samen te werken? Are you willing to be together as brothers and sisters in this movement? Bent u bereid om broeders en zusters samen te zijn in deze beweging? Because Want I'm willing to help. ik ben gewillig om te I'm helpen. willing to guide. Ik ben bereid om te I'm willing leiden. to direct as I myself was allowed someone direct me and guide me. En ik ben bereid een christen te zijn als ik ook toesta dat iemand anders mij leidt. That we follow no man. We volgen geen mensen. We will follow the Bible and the spirit of prophecy. We zullen de Bijbel volgen en de geest der profetie. May the Lord help to each one of us. Mogen de Heer spreken tot elk een van ons. And we acknowledge that we must come together, Dat wij aannemen dat wij samen moeten komen. the devil will become more angry, more determined to destroy each one of us. Als we dat erkennen, dan zullen we allemaal werken om juist voor ons te gaan. Sorry, you said destroy? Destroy. Oh, dan zullen ze nog erger zijn, bezig zijn om ons te vernietigen. He knows this. Hij weet het. Divided, he can destroy us. Als wij gescheiden zijn, dus But niet united eensgezind zijn, in Christ, we ons kunnen vernietigen. we can conquer him and we can overcome his En attacks. Verenigd in Christus, dan kunnen we hem overwinnen en de boodschap verkondigen. Do you believe that? Amen. So, I invite you to kneel down together and meditate and pray about it. It's time for be united, not divided anymore. Ik vraag je om samen neer te knielen om te bidden. Het is tijd om samen te zijn en niet meer om verschillen te hebben onder ons. Let us kneel together. Laten we samen knielen. Most precious, lovely Heavenly Father. Geliefde en hemelse Vader. Lord, you know the heart and the mind of each one of us. Heer, u kent onze gedachten en elk hart van elk een van ons. We must fool one another, but we cannot fool you, Lord. We kunnen elkaar eigenlijk voor de gek houden, maar we kunnen u niet voor de gek houden, Heer. And we are kneeling down and saying unto you, Lord, En we knielen neer en zeggen tegen u, Heer. get a hold and control of this heart, of this mind, each one of us. Neem controle over de hart en onze gedachten van elk een van ons. And make us to develop the love that Jesus demonstrated to the world. En laat dat wij dezelfde liefde ontwikkelen dat Jezus aan de wereld heeft laten zien. To become alive and real in the life of each one of us. Dat in onze leven, in elk een van onze leven waar mag worden. That we can begin this walk and this journey loving and respecting and collaborating and assisting one another in Jesus' name. Dat wij deze wandel kunnen beginnen liefhebbend en eensgezind in Jezus te zijn. And help us, Lord, En help ons, Heer, to be united om verenigd te zijn in thy spirit and thy truth. in uw geest en in uw kruis. We pray this, we ask this. We bidden dit In Jesus' name, in Jezus' naam. amen. Amen. We thank Pastor Nunez We the danken message. Pastor Nunes voor de boodschap. and we want to extend a warm welcome En we willen een warme welkom aan u toereiken. to the new faces that we see today. Aan de nieuwe gezichten dat wij vandaag zien. We pray and hope that you feel home. We bidden en hopen dat u zich thuis